De Wendelwijk in Landgraaf. 11 eigentijdse koopwoningen ontworpen door de ontwikkelaar die tevens de architect is. Hierdoor is er veel oog voor kwaliteit, maar ook een aansluiting op de buurt. Het project kende de nodige hobbels, maar er mag weer volop gebouwd worden en de eerste bewoners trekken dit jaar nog in. Ja, we staan hier in een wijk, een oude wijk in de gemeente Parkstad. En die wat al, als je om je heen kijkt, zijn toch woningen van 40, 50 jaar oud. We hebben hier op een hoek een mooi nieuwbouwproject staan, 11 nieuwe woningen en dat geeft weer een verfrissing van de wijk. Ja, het project heeft een tijdje stilgelegen wegens omstandigheden, maar we zijn op voorjaar gelukkig weer kunnen starten met het project. De kopers waren heel blij. Op dat moment waren al 7 woningen verkocht van de 11. 3 waren nog niet verkocht. Maar ondertussen is alles verkocht. De oude datum is dat wij voor kerst zeg maar de woningen opleveren. We zijn in 2021 al zelfs gestart met dit project. Ja, ten gevolge van een heleboel zaken die vanaf dat moment speelden, gaat zo'n ontwikkeling heel lang. Ja, je krijgt een hele variatie op een gegeven moment in prijzen die zijn gestegen. We hebben een energiecrisis gehad, dus zo'n hele ontwikkeling duurt heel lang. Uiteindelijk heb je dan de kopers toch gekregen. En ja, na een onzekere periode kwam het vertrouwen weer terug in de markt. En toen zijn we gelukkig kunnen starten. En nou goed, we hebben nu 11 tevreden kopers die dadelijk een mooie kerst kunnen vieren in een nieuwe woning. Als je dan hier kijkt hoe prachtig het project samenvalt in de wijk en dat het precies is wat je van tevoren gedacht hebt. En je weet dat er 11 mensen dadelijk, jonge gezinnen hier gaan wonen, kinderen kunnen voren spelen. Ja, dat gaat weer een nieuwe impuls voor deze wijk geven. En als je daar een steentje letterlijk aan hebt kunnen bijdragen, is dat natuurlijk wel heel mooi. Wij kijken altijd wel naar hoe kunnen we stedenbouwkundig meerwaarde creëren. We dachten van nou ja, zo'n rijtje van 8 kan ik overal neerzetten. Laten we nou een plan maken wat meer aansluit bij de omgeving en waar wat meer variatie in zit. Dus uiteindelijk realiseren we hier 3 tweekappers, dus dat zijn 6 woningen en een rijtje van 5. En dat rijtje van 5 dat ligt wat terug ten opzichte van de tweekappertjes, waardoor dat we ruimte krijgen om een groene voorziening te realiseren. De locatie waar het project zich bevindt, zit een beetje op 2 werelden. Aan de ene kant hebben we tweekappers en vrijstaande woningen en korte rijtjes in een oranje baksteentint. En aan de andere kant van de locatie treffen we voornamelijk witgesausde woningen aan. Wat we hier doen is eigenlijk een verbinding leggen tussen die 2 werelden. Dus enerzijds de oranje baksteen en anderzijds de witgesausde woningen. Het is niet zo dat we maar een project maken of ontwerpen dat je gewoon overal kan neerzetten. Dus de omgeving die speelt echt een grote rol in hoe volumes en hoe de woningen op de perceel gesitueerd worden. Ja, in de Parkstadregio zie ik wel dat met name de wijken, de sociale wijken, dat die goed aangepakt worden. En we kijken ook samen met de woningverenigingen van per wijk van hoe kun je wat speelt daar en hoe kunnen die projecten dan aanpakken, zeg maar, verbeteren. En dat die voor de toekomst weer vooruit kunnen.